De Jouwer is op dit moment het epicentrum van de glaskunst in Europa. In een groot leegstaand pand van Meubelboulevard Woudvennen presenteren 60 kunstenaars haar een ovenvormig glas. En dat is dus geen glas wat blaast wordt, maar alles wat in een glasoven maken worden kan. Een goed voorbeeld hiervan is dat blauwe portret van Beatrix. Het won de Haagprijs in het Paleis het Loo. Nou, jullie zijn nogal wat van plan. Goeiedag. Hallo? Ja, dat klopt. We gaan zo een expositie in Jouren inrichten, dus vandaar de aanhanger vol. Maar vooraf even langs bij. Ja, bij Steef. Dat is onze glasman, zo noemen we hem. En ik heb een raam bij hem gemaakt. Die ligt nu in de oven en die gaan we eruit halen. Dus dat is spannend. Wie bent u eigenlijk? Ik ben Edith Benedictus. En die is? Dat is een beeldend kunstenaar uit Drenthe. En mensen die dit doen, zijn dat dan mensen die met glas werken bedoel ik? Zijn dat kunstenaars of zijn dat ambachtsmensen? Beide. Er zijn beeldend kunstenaars en ambachten. En er zijn mensen die het beide. Ik ben en beeldend kunstenaar, maar ik vind het ontzettend leuk om zelf te doen. Dus ik ben ook ambachtsvrouw. Ja, precies. Dus je gebruikt als het ware een ambacht om je kunst te maken? Ja, zo zou je het kunnen zeggen. Mooi samengevat. Ik ben super intelligent. Alleen dat weet niemand. Dat is zo jammer. Nou kijk, dat wordt nu duidelijk. Ja. Nou kijk, dit is nu gemaakt, die 2 ramen. Die passen in dat geheel en dat gaan we nu uit de oven halen. Mag ik heel even een blik in de aanhangwagen werpen of is dat lastig? Oh ja, zeker. Ja? Ja. Jullie komen uit? Hooghalen. Hooghalen, Drenthe. Ja. Ja, Drenthe. Dat is vlak bij Friesland. Ja, het is wel een vijandelijk gebied, maar goed. Aha, de nodige bescherming. Hier liggen dus 2 panelen in van bijna 3 meter. Dat is de grootste lengte die we in de eigen oven kunnen maken. En dat wordt dus op deze manier gewoon vervoerd. U bent niet zo gewoon als u eruit ziet, hè? Hoezo? Nou, ik heb iets over de koninklijke familie gehoord of zo. Vertel eens. Ja. Nou, ik heb een portret van Beatrix gemaakt en daar heb ik een prijs mee gewonnen. En Beatrix heeft het beeld ook gekregen. We hebben het haar aangeboden. Dus we hebben haar ontmoet. En straks mogen we Alexander en Maxima ook ontmoeten. Mogen we ook een beeld voor maken. Oh ja? Ja. Goedemorgen. Zo, je bent er ook. Zo, Steef. Goeiedag. Nou, hoe is het? Spannend. Als je dicht gaat, dan zeg ik ook altijd, nou dan kan het publiek nu afscheid nemen. Ja. Nou, Het ziet er goed uit. Nou zie ik het alleen bij het opengaan, maar hoe was het toen die dichtging? Ik heb er een foto van genomen. Ja. Zo ging het erin? Zo ging het erin. Deze platen glas in verschillende kleuren, die heb ik dus allemaal gesneden. Oké. En die lagen gewoon op elkaar? En die lagen allemaal op elkaar, soms 4 of 5 dik. En dat kun je ook nog wel een beetje zien. Kijk, hier die hoeken, daar hebben meerdere kleuren over elkaar gelegen. Dus daar is het ook nog ietsjes dikker. Kijk, zo hij komt dan in de lengte, maar even om het... Stel je voor dat dit hier in deze ruimte zat, zo'n raam. Dit is het effect. Als je het in huis hebt, dan als het licht erdoor komt, dan ziet het er gewoon mooier uit. En na het lamineren ben je alle oneffenheden aan de achterkant ben je kwijt. Dan is het helemaal glad. Ja. Steef, die tentoonstelling, dat is voor de tweede keer. Ja. Wat zie ik allemaal straks? Je ziet het ovengevormde glas in echt de breedste zin van het woord. Ja. Alleen overgevormd glas, hè? Ja. Je bent heel streng. Ja, absoluut. Maar waarom beperk je je zo tot alleen maar overgevormd glas? Omdat deze vorm van glasbewerking is echt onderbelicht. En dat komt ook omdat het pas een vrij jonge techniek is. We gaan zo naar jou, Steef. We gaan het zien. Ik ben heel benieuwd. Ik wil het graag laten zien, ja, heel erg. Ja.
Glas voor glas. Glas voor glas. Ja, en dan moet zelfs dit glas schoon zijn, hè? Edith, nou ben je een van de 61, hè? Ja. Is dat leuk of juist niet? Ja, dat is heel leuk. Ja? Ja, dat vind ik heel erg leuk. Ja, Leer je van elkaar? Wat heb je aan elkaar? ja je leert van elkaar, je inspireert elkaar. Je hebt mensen die heel spontaan zijn en heel veel van zichzelf vertellen, anderen niet. En dat vind ik boeiend en dat wil ik hiermee zeggen. In hoeverre geef je je bloot, zeg maar. En een jas kan veel bedekken, maar deze jas is transparant. Dus daarmee kan je ook zien dat ook al bedek je veel, je laat toch ongemerkt, al is het wel door non-verbale communicatie, laat je toch nog aardig wat zien. Je bent dus ook die kunstenares die iets voor Beatrix gemaakt heeft, winnares zelfs. Ja. Was dat leuk om te doen? Ja, het was leuk om te doen. Was Ja. zij zelf ook kritisch, hè? Ja, zij is ontzettend kritisch. Dat hebben we gemerkt. Ja. Vooral toen de camera's weg waren. Ja. Ja, vertel eens. Nou, nee, dat kan ik denk ik niet doen. Dat mag niemand officieel, hè? Nee. Dat is 25 en 26 mei nog. Juist. Dat zijn de 2 laatste dagen dat het nog gezien kan worden. En zijn de kunstenaars er ook voor een deel, hè? Ja, zo'n beetje de helft loopt rond hier jou. Hè. En de website? Dat is ovengevormdglas.nl.